Ja, wij hebben vandaag een conferentie over laaggeletterdheid in het kader van de Week van de Alfabetisering. We hebben zojuist een presentatie gehoord over en filmpjes gezien over wat de impact is van laaggeletterdheid. En ik heb net een presentatie gegeven over wat laaggeletterdheid kost. Mijn onderzoek heeft zich heel erg gericht op Nederland. PwC heeft de afgelopen jaren en begin dit jaar onderzoek gedaan naar de kosten, de maatschappelijke kosten van laaggeletterdheid in Nederland. In Nederland zijn er ongeveer 2,5 miljoen laaggeletterden. Dat zijn mensen die hebben of moeite met alleen taal, of moeite met rekenen, of moeite met beide vaardigheden. En dat betekent dat ze meer moeite hebben met het vinden van een baan. Laaggeletterden zijn vaker werkloos. Als ze wel een baan hebben, dan verdienen ze minder dan mensen die niet laaggeletterd zijn. En dat betekent daarmee dat ze uiteindelijk dus een inkomensverlies hebben. Het betekent dat ook dat ze minder belasting betalen, dus dat de overheid minder belasting ontvangt. Tegelijkertijd moeten ze meer betalen aan uitkeringen, dus criminaliteit vaak hoger is als gevolg van laaggeletterdheid. Nou ja, en uiteindelijk een hele belangrijke kostenpost is gezondheidszorg. Mensen die laaggeletterd zijn hebben vaak een minder goede gezondheid. Als je dat allemaal bij elkaar optelt, komt dat voor Nederland uit op ongeveer 1 miljard per jaar. En wat we vandaag hebben gedaan is om ook een beetje te laten zien wat dat betekent voor Bonaire. En we hebben natuurlijk nog geen onderzoek kunnen doen naar wat de echte kosten zijn voor Bonaire. Nou ja, ongeveer 22% van de bevolking op Bonaire is laaggeletterd. Dus dat betekent dat zij moeite hebben met lezen en schrijven, misschien ook met rekenen. Nou ja, en dat betekent ongetwijfeld ook dat daar voor Bonaire heel veel kosten aan verbonden zijn. En dat zijn kosten voor de maatschappij, die betalen wij uiteindelijk allemaal.